ben ik weer met ditmaal hele mooie bloemen op de voorgrond eigenlijk, die ik gisteren gekocht heb voor mezelf met een vaas erbij. Het even terzijde. We zijn nu met een nieuw filmpje en wat ik heel graag met jullie wil delen en wat ik nog nooit heb gedeeld. En ik dacht ineens van, hé, dat heb ik nog nooit besproken. En dat doe ik eigenlijk zelf wel. En wie weet is dat ook iets voor jullie. Dus, namelijk dat je met de kaarten, de Giotto Reverie die ik natuurlijk gebruik. Maar ja, als je weet heb je ook wel andere kaarten, maar dit is wat ik bespreek met jullie altijd. Daar kan je een combinatie mee maken. Ik heb van de week deze kaarten besteld en thuis gekregen. En daar werk ik eigenlijk mee, sowieso met die kaarten. En ik werk ook altijd nog met andere kaarten van Dick Nuysen. Maar deze had ik nog niet. En ja, op zich zijn dat ook hele leuke kaarten. Er zit één setje bij die mij iets minder aanspreekt. Dus het gouden setje, zeg maar. Dit is het rode setje. En nou, wat is het? Eigenlijk is het zo dat je dus in de energie van nu een kaartje kan trekken, bijvoorbeeld voor deze dag. En je spreidt ze, zoals je weet. Nou, en dan het kaartje van de dag. Bijvoorbeeld, wil je vrede of wil je drama in je leven? Achter heftige emoties gaan pijnlijke, onware overtuigingen schuil. Een hele diepzinnige. Wiep, komt-ie. Maar, wat doe ik met die kaartjes? Als ik dus de Le Normand uitleg voor een klant. Of voor mezelf, maar meestal voor de klant. En ik schud ze en ik doe bijvoorbeeld een relatielegging van 12 kaarten. Dat ga ik zo ook even voordoen voor jullie. Dat je de kaarten weer gericht kan zien. Dat zet ik ook even in dit filmpje. Maar, dus ik schud de kaarten en ik leg ze neer. En ik heb bijvoorbeeld 3 kaarten. Ik heb natuurlijk 12 kaarten meestal, maar bijvoorbeeld deze. Ja, dat zou betekenen dat de man in dit geval, of misschien juist wel je ex, omdat het vaak de man met de massels is, zeg maar. En dat trek ik zelf vaak als het om een ex gaat, of dat het nog geen vriend is van je, of een relatie is geweest. Of wie weet een relatie zeg maar naast de partner. Dat kan ook, dan trek ik meestal deze. Maar dan bijvoorbeeld in dit geval dat de liefde niet zo gelukkig is. En dat het vertrouwen ook weg is. Of dat je er niet zoveel vertrouwen in hebt. Maar dan kan je ook eigenlijk vaak zoeken wat de diepere betekenis is achter deze kaart. Of waar de klant, of jij in dit geval, mee bezig is. En dan schud je en dan staat er bijvoorbeeld: ken en accepteer je beperkingen, maar woeken met je capaciteiten. Dus dit is ook wel weer een diep denkertje. Maar zo kan je dus ook altijd samenwerken met de kaarten zelf. Ga ik nog even een voorbeeldlegging voor doen. Maar dan weet je in ieder geval dat dit kan. En er is nog iets wat ik met je ga delen. En wie weet ben je wel benieuwd naar wat ik zei over wat ik met jou wilde gaan bespreken. Dat is nou het volgende. Waar ik zelf mee werk ook is de pendel. Dat is hem. Degene waarmee ik werk. En ja, dat is eigenlijk heel eenvoudig. Eigenlijk voordat je ermee begint, je reinigt hem even. Je kan hem ook een nachtje, zeg maar, als de volle maan is, kan je hem in de volle maan leggen. Als die al te zien is natuurlijk. En dan zeg je tegen de pendel daarna van, oké. Ja, wat is ja? Hè? Hoe duid jij ja aan? En in mijn geval gaat de pendel dan draaien. Zo. Naar rechts, dat klopt mee. En als ik zeg nee, dan gaat het pendel bij mij heen en weer. Zo, ja. Dus dat is nee. Het kan ook zijn dat de pendel het niet weet. Dan gaat de pendel zo, dan draait hij de andere kant op. Dat kan ook. Er was ook vorige week iemand, collega of een leuke collega van mij, die zei, die had een hele goede tip.
Die zei, werken met pendel is natuurlijk altijd een beetje tricky, want je weet natuurlijk ook niet of het uitkomt, ja of nee. Het is natuurlijk altijd wel de vraag dat je voor jezelf kan gaan leggen, komt het ook echt uit? Maar die zei tegen mij, je kan ook zeg maar aan de pendel een vraag stellen en dan kijk je sowieso of het uitkomt, of het ja of nee is en hoe vaak dit uitkomt. En dat je ook elke dag dit doet met je pendel. Dus dat je ook elke dag hiermee bezig bent. Ja, dat zou je op zich altijd kunnen doen. En ik gebruik mezelf ook voor de kaartjes, voor de Lenormand kaartjes. Waarom? Nou, ik heb ook een tarotspel, maar daar vond ik eerst niet zoveel aan. Dat was niet wat ik fijn vond. De Rider White, ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar in ieder geval, daar had ik niet zoveel mee. Dus ik dacht, nou, dan ga ik de Lenormand doen, want die heeft maar 36 kaarten. Ja, mooi mis. Heeft wel 36 kaarten, maar elke kaart is geloof ik 50 andere betekenissen. Dan zie je dan maar eens aan te komen van wat het echt betekent. Dus die heeft wel meer dan 50 betekenissen. Nou, dus als je dus eigenlijk aan het leggen bent. En je krijgt bijvoorbeeld je zegt bijvoorbeeld hoe zit het verder in mijn werk? Ga ik nog iets anders doen in het werk wat ik nu heb? Gaat er nog een verandering komen? Nou, je trekt dus dan toekomstvoorspelling, dus meestal niet wat ik doe, maar oké, nu voor even. En je trekt deze kaarten. Ja, in principe kan dit app 50 betekenissen hebben. Nou, als ik nou een beetje denk van oké, er komen veranderingen aan, dan gaat je ontpoppen in dit geval, of spiritueel of iets, er gaat in ieder geval verandering aankomen, leidinggevende gaat met je praten over een studie. Als ik dat in mijn hoofd krijg, van boven, wat dan ook, krijg het door. Maar ik weet het niet helemaal zeker. Dat ik denk van ja, ik heb niet veel aanknopingspunten, is het wel zo? Dan vraag ik aan mijn pendel of het zo is. Dan ga ik dus boven de kaart hangen, met mijn pendel. En dan zeg ik, klopt het dat er een studie wordt gegeven? Nou, dan zegt hij nee, of hij zegt ja, of maar net hoe het uitkomt. En dat is voor mij, daar kan ik wat mee. Dat is voor mij wel fijn, want dan heb ik toch meer dat ik er een verhaal van kan maken. Dat wilde ik ook aan jou meegeven, dat je met de pendel kan gaan werken. Ik heb een Hansa handje hier zo gekregen van een vriendin ooit. En die heb ik er aan hangen. Dat vond ik wel grappig. Dus ik heb gewoon een ketting genomen van mezelf met een Hansa handje. En dan de Perodiet is dit, dacht ik, als steen. Ik moet nog even opzoeken of het echt zo is. In ieder geval een hele krachtige steen die ook heel veel negativiteit kan wegbanen. Dus kijk even voor jezelf ook van, joh, is het iets te pendel voor je? Sommige mensen vinden het helemaal niks. Anderen denken van, nou, ik kan het wel weer proberen. En dan heb je natuurlijk ook honderden soorten. Dus kijk ook even wat jou aanspreekt. Ik had eerst een andere pendel. Maar op een gegeven moment heb ik deze gekocht en ben ik hiermee gaan werken. Ik had eigenlijk deze gekocht gewoon om te dragen. Dus zo, gewoon. Vandaar dat ik dat kettingje nog eromheen heb. Maar toen merkte ik dat mijn andere pendel een beetje zwakker werd. En dan ben ik ga deze proberen. En ja hoor, deze was goed. Dus het kan ook zijn dat je bijvoorbeeld een tijdje met eentje al bezig bent. En dat die niet meer zo goed werkt voor je. En dan, dan kan je altijd een andere uitzoeken. Net maar Harry Potter met de bezemsteel, zeg maar. Dus maar kijk even voor jezelf wat je ervan vindt. Was die dan weer? Dus, Lenormand kaarten en de pendel. Wie weet werkt het ook voor jou. Ze zijn trouwens vrij goedkoop, pendels. Ze zijn er al vanaf 10 euro. Dus op zich hoef je het voor het geld niet te laten, weet je wel. Dus je kan altijd kijken van of je het leuk vindt om te hebben. Was die dan? Tot de volgende keer, want dan ga ik het met je hebben over de combinatie weer van Lenormand met een ander kaartspel. Wat ik ook gekocht heb en nog niet heb uitgepakt. Dus bij deze, tot ziens.